Piddingkruid, Nieuwland. Nou, 343 en de 135. Jullie staan in de koppeling. De 35 komt vanaf Meander en de 343 dat is 5. Centrum. Dan ga ik nu rijden, want ik heb nog geen melding binnen gehad. Nou, laatste stukje moet maar even. Oké, dankjewel. Staat hij erin? Ja, oké. Nee. Nee. Oh, sorry. Nu even niet. Ik ben klaar, want ik ben weer in mijn eentje. Met solo, je hebt nog met